je stem en verder niets. Je kunt er ook iets anders bij verzinnen. Zo hoor je nu bijvoorbeeld een bassist. Een drummer mag je ook al bij gaan horen. Dan voelt die bas zich niet meer zo alleen. Het liedje is nu nog maar net begonnen. Er staat al een orkestje om ons heen. We missen nog een man aan de piano. Die zit geloof ik nog op het toilet. Wanneer? Daar is hij al, nu kunnen we beginnen. En kijk, daar heb je dat nog eens zo tijd. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Een drumstel, een trompet en een piano en een stem. Er zit meer in een liedje dan je denkt. De radio speelt heel veel mooie liedjes, maar meestal heeft alleen de stem een naam. Er zijn heel veel mensen al vergeten dat er ook nog muzikanten achter staan. Bij ons zit Zoekomoes op de trompetten, de burgemeester speelt op de gitaar. Men is Spaghetti, die staat op de trommels. En Gert en ik, wij zingen met elkaar. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Een drumstel, een trompet en een piano en een stem. Er zit meer in een liedje dan je denkt. We spelen alle instrumenten samen, maar soms doet er een toch zijn eigen zin. Hoe noemen ze dat? Dat noemen ze